zaailingplantjes. Vorig jaar gekruist en zaad gewonnen. Half april van het jaar gezaaid. Verspeend. En ongeveer half mei hier buiten op de rug uitgeplant. Nu hebben ze hier ongeveer 80 dagen gestaan. En dan moet het maar klaar wezen. Het spul is altijd nog gevoelig voor doorwas als ze zo buiten op de rug staan. Moet je een beetje doorheen kijken. Staan per kruising bij elkaar. En ik bewaar maar één knolletje van de plant. En die komen dan weer in het kiembakje te zitten. Dit is materiaal in hoofdzaak voor friet. En liefst een beetje pallida resistentie erin. Dit is wel bijzonder. Beide ouders hadden gewoon gele ogen. Maar een van de grootouders die had wel rode ogen. Dus dat verft hij dan toch nog weer. De vormen die vallen tegen met deze kruising. Maar om nu een indruk te geven wat er nu aangroeit aan die plantjes, heb ik er hier eens even een aantal op een rij gelegd. Een rustige en vroege en wilde, alles zit erin. Die vorm van deze knollen, dat zegt niet zoveel. Die is pas volgend jaar zichtbaar als ze uit een knol vandaan komen. Dit blijft er nou over van zulke frietkruisingen. Per bak een kruising. Iedere knol is hier dus verschillend. Volgend jaar verder selecteren. Het grote verschil met wat ik toen straks heb laten zien, dus dit is een hybride ras. De Solly 012 F1. De Soltastic. Of dit de wereld gaat voeden, dat weet ik niet. Nu leg ik hier nog een keer wat planten op een rij. Om het verschil te zien met de vorige. Hier de opbrengsten, 3 tot 4 knolletjes per plant. Mooi regelmatig. Allemaal rond en diepe ogen. Dit is de opbrengst van 80 planten. Ongeveer 100 gram per plant. En daar ben ik 120 dagen terug mee begonnen met zaaien. Vorig jaar heb ik een keer 3 zeer donkergele
vlezige aardappels gekookt samen met een roodvlezige. En daar puree van gemaakt. Nou, dan heb je dus oranje puree. Ik denk als ik die nu met elkaar ga kruisen. Wat krijg ik dan? Maar het zeer donkergele, dat zit recessief in de aardappel. Dus als je dat kruist, dan zie je daar de eerste generatie niets van terug. Nou, ik heb die kruising gemaakt. Of verschillende kruisingen. En dat ben ik nu aan het rooien. En het is een rommeltje. Nou houd ik hier en daar wat aan. Dus de bedoeling is een beetje lichtrood. En die weer met elkaar kruisen. Om het zeer donkergele terug te kruisen. Met dat terugkruisen zou theoretisch 1 op de 36 zou het zeer donkergele er weer in kunnen zitten. En ik ben wel heel benieuwd wat er nu uitkomt. Maar ik ben bang dat het geen oranje wordt. Want dat geel, dat wordt veroorzaakt door caroteen. En het rood, dat is anthocyaan. Ik ben bang dat het niet wil mengen tot oranje, omdat het twee verschillende stoffen zijn. Maar in theorie zou het wel in één aardappel moeten kunnen zitten. En als je er dan puree van zou maken, dan denk ik dat het toch gewoon oranje moet kunnen worden. Maar mooie uitdaging. Maar ik ben bang dat het niks wordt. Als je het niet probeert, dan weet je het niet. Een extraatje tussendoor. Nou, zo ziet het er dan een beetje uit. En dit hou ik over. Die wil ik dan volgend jaar op het veld zetten. En dan onderling een beetje kruisen. Om dat zeer donkergeel weer terug te krijgen. Hier de plantjes. Uit het materiaal om zeer donkergeel vlees te krijgen. Nou valt het niet mee om daar een beetje groeikracht in te krijgen. Maar hier heb ik dan toch een kruising. Er zit mooie ontwikkeling in het loof. Snijd ik een knol. Als ze dan mooi geel zijn, dan bewaar ik een knolletje. En anders gaan ze gewoon weg. Dat is toch best goed uit een zaadje. Mooi geel, maar ook nog niet geel genoeg. Er zit natuurlijk ook rommel genoeg in. Mooi donkergeel. Best moeilijk, want het hele gele vlees komt vaak als ze mooi afrijpen. En als je dan zo'n laat ding hebt, die zijn nu nog niet op kleur.
Niet gek uit een zaadje. Voor mij niet geel genoeg. Maar altijd nog veel gelere stagia. Bijna wit, lichtgeel. Nu heb ik uit 280 planten deze knollen overgehouden. Allemaal met zeer donkergeel vlees. Ik bewaar maar 1 knolletje per plant om het makkelijk te houden. En dan heb ik nog wat knollen die ik over had. Die heb ik in deze bak gegooid. Daar zal ik eens even wat van koken om te laten zien hoe geel dat het nu eigenlijk is. Verschillende zeer donkergele vleeskleuren met in het midden agia. En gekookt. Bedankt voor het kijken.